Chica. Het winnende liedje van het KVL is Oud-Ulestroten, basisschool De Triangel. En het liedje is gemaakt door deze mensen, Oud-Ulestroten, de kapper. Gaston Jacobs, Gaston Heerlijk, die kleindochter. Dit is echt genieten. Dit is ja, zeg maar het schoonste wat ik eigenlijk in mijn artiestencarrière heb kunnen doen. Echt waar. Als ze zus, wie die kinderen daarin met gewoon welke ervaring dat ze met kregen. Wie ze Alles. Alles. Vast en overbeleven. Dit is alles, inderdaad. Ja. En dan zien we pas net aan de gang. Over aan de gang gesproken. Ah, kom op. Allee, kom. Ah, kom op. Boven. Jongens, Gaston Jacobs. Aan de gang met vrienden. Fiesta bolstedt van muziek. En iedereen een instrument of gek wat op liep. Maar ik heb gehad, dat is apart, het zit aan een stek. Kom loes, verkiek en dood maar met hem, maar ons knettergek. Aan de gang met mijn andere Jean. Hij geeft verdien al dood, hij gewoon hem achterna. Aan de gang met mijn andere Jean. Dat ding, dat helpt aan de gang. Zwart gewoon veranderen tegen door de straten. Zonder de andere Jean wil ik niks zwart verlaten. Aan de gang met mijn andere Jean. Dat ding, dat helpt aan de gang. Limburg! Het smurriges begint er al, ik trek van op naar haar. Dat ding van mij, dat maakt de baan het niet wel een fanfare. Hij heeft geen ogen en geen naast ook weer, hij kent er neer. Naar rammelen is te beter, daarom zingen veel dit lied. Aan de gang met mijn andere Jean. Hij geeft van ihn al door, vergoon hem achterna. Aan de gang met mijn andere Jean. Dat ding, dat helpt dus aan de gang. Zwart gewoon veranderen tegen door de straten. Zonder de andere Jean wil ik niks wat verlaten. Aan de gang met mijn andere Jean. Dat ding, dat helpt dus aan de gang. Aan de gang met mijn andere Jean. Hij geeft voor iemand dood, vergoon hem achterna. Aan de gang met mijn andere Jean. Dat ding, dat helpt dus aan de gang. Zo goed veranderen tegen door de straten. Zonder de andere Jean wil ik niks van verlaten. Aan de gang met mijn andere Jean. Dat ding, dat helpt dus aan de gang. Fijne vasteloven! En bedenk zich dan dat de vasteloven medicinaal werkt. Dat is hier een heel duidelijk voorbeeld van. Oud-Ulestroten, basisschool De Triangel en Gaston Jacobs. En wat ook medicinaal werkt is de prijs, de gouden...